Kaide. Mine, Namarelva. En dit is Pangtori. Laten we weer gaan tellen. Nu doe jij het alleen. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.